Ik weer de bakker. Ik ben de bakker. En ik word de bakker. Dit wordt een chocolade en speciaal met speculaarsgroenten. Want we zitten nu in de tijd van Sinterklaas, dus ik ben daar al 74, dus ik gooi net zo'n bot meer. Maar in de maand november en december dan ben ik altijd werkzaam hier in de bakkerij. Dat is meer een hobby. Dan help je nog even. Dan helpen we nog eventjes. Hè. En ja, 50 jaar geleden ben ik hier begonnen met één fijn. En het bedrijf is langzaam teruggegroeid en teruggegroeid en teruggegroeid. Nou ja, ik ben met 100 gewonnen. Dit jaar van mijn schoonheid ben ik hier begonnen. En daar gaan we maandjes mee te Zuidleen, want toen moesten we nog Zuidleen. Hij weer een prot in de bakkerij. Zodra dat dus kwam, nou weer in de bakkerij. En eerst stond je op een ballenkraat bij de baktafel om mij te helpen. En later, ja, toen eerder naar de bakkersvakschaal gegaan. Ja, toen zit er echt in dat het een bakker werd zo. Ja, toen begonnen wij te realiseren, ja, dan moeten wij echt grutter. Dus toen ben wij begonnen met filiaal. Heerlijke verse moorkop. In wezen is bakkerij topsport. Hè? Je moet zorgen dat je alle dagen een prachtig mooi product hebt voor in de winkel. Je hebt maar de paplepel ingetten krijgen, zei je. Absoluut, ja. Je kon er net omheen gaan. Letterlijk en figuurlijk, ik ben hier geboren en getogen op een bakkerijvlier. Ja. Ja. Nou, in het begin vond ik het net zo vol. Toen, Nee, wat dan? Nou, ik weet niet, ik hield er niks mee. Nou, en toen op laatst al wel zaterdag altijd helpen. Toen ben ik een uur 15. En nou, toen ik 16 werd, ging ik van school. Dus zei nou, maar toch maar wel proberen. Nou, dat vond ik toch hartstikke leuk. Sindsdien zit ik er dan vol in. Wat heeft hij van jou geleerd? Ja, het werken. En net zeuren en net crimineren. Nee, serveer. En dat doe ik net, ja. Ik neem het dan wel eens het bakkersyndroom. Mensen die er fanatiek mee aan de gang zijn, ja, dat zie je gelijk. En wat is nou het verschil tussen in hard en in paken? Het verschilt ook niet uit de pakken. Ja, voor de rest net. Nee. Dat loopt net. Ja, dat is het nog wel. Gewoon hetzelfde eigenlijk. Ja. Uiteindelijk even dicht, maatje, want dan rent de spijzer uit. En dan maken we net gaan. Vroeger werkte wel prot op een klok. Zolang we die machine draaien, nou, even denken, hè. Nou, maar nu is het echt, ja, die machine staat automatisch uit, dat is voorprogrammeren. Daar bemoei ik me verder dus net zo voor met mij. Ik weet het al gewoon, in grote lijn, maar ik ben net vrij als er een storing is, wat ik me dwang. Nee. Daarvoor heb je de paken zitten. Daar heb ik de paken voor en die moeten er verder maar mee redden. Die tijd heb ik gehad. Wat toch weer goed? Zwemwedstrijd. Olympisch. Maar dan moet je vrijslag of schoolslag. Ik vind het heel leuk. Echt weer. Ja? Ja. Zeker? Ja. En dan heb ik nog een servetten. Ja, ik denk dat ik dan vanavond wel op tijd in bed lig, want dan ben ik wel moe, denk ik. We hopen te winnen. Een feest bouwen. En dan moeten we daar staan op die kant. Ja. En dan moeten we een nummer hebben en dan moeten we bij het startblok staan. Als je zei het van piep, dan is het weer erin. Op, uw plaatsen.
doet het Special Olympics regionaal zwemevenement. Dat doen wij voor de noordelijke provincies. En daar binnen een 130 zwemmers. Iedereen sport op zijn eigen niveau. Dus degene die het heel snel zwemt zit in zijn eigen ronde met snelle zwemmers. Iemand die wat langzamer zwemt, doet het wat langzamer in de ronde met langzamere zwemmers. Is dat net spannend? Nee. Nee, het is net spannend voor jou? Nee, ik ben verwend. Ik ben direct verwend. Ik wil ja. Ik vind het heel leuk. Vind je het net spannend? Ik vind het heel erg spannend. Ja. En wat heeft er al je dienen, Joert? Met de rugslag dient. Nee. Nee. Ik hoor net nee. Nee. Wat dan? Schoolslag en een vrijslag. Schoolslag. En een vrijslag. En de vrijslag. Ja. Ja. Maar en hoe ging dat dan? Ging heel goed. Ging heel goed. 2 keer was ik als eerste aan deze kant. Hoe het vanmiddag gaat, ja, dat is afwachten. En hoe dan ook, je doet gewoon je best en meer kan je niet doen. Wat kun je hem nou doen? Echte. En dan komt even water, komt niet aan het ik ga in, dan moet ik aantikken en dan moet er één mij zien terug. Dan ben ik omlicht. Oké. Ja. En komt dat al hier goed? Ja, komt wel goed. Mijn oom en tante wonen in Heeg, dus als ze dit zien ze dus helemaal verrast zijn, denk ik.